Destiny. Zeg je tong naar buiten. Ja, dan moet je niet voor de camera gaan staan. Loving and fighting, accusing and denying. I can't imagine a world with you gone. Joy and the chaos, demons were made up. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom. Lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heart. Can you hear me scream? Please don't leave me. Maar ja, ik weet niet waardoor het komt. Ze sneed die hoek uit. Die daar. Ja, ik viel er bijna af. Ze rijden er gewoon twee keer. Positief. Haar gaan nog te proberen. Destiny is nu even gewoon aan het stappen. Gebeurt vaak dingen met paarden deze laatste tijd. En nu dus ook Destiny. Destiny is kreupel. Ze ziet er wel blij uit, maar toch is ze kreupel. Echt zielig. Ja, nou, ze doet niet echt kreupel, maar het is ze toch. Hi. Destiny, wortel. Ja, normaal galoppeert ze altijd weg als ik naar haar toe kom. Nu doet ze dat ook niet. Wortel? Wortel? Ja, Isabel, we gaan dus even met haar lopen. Dat is helemaal mooi als we met haar gaan lopen. Ik pak dus even een halstoutje. En ik ga met haar lopen. Ja, en jullie vragen nu vast af van waarom is dat kreupel? Nou, Victory. Die heeft tegen haar aangetrapt. Want Destiny en Victory die gaan altijd rennen. Dan gaan ze een wedstrijdje doen met rennen. Daarna stoppen ze en dan gaan ze tegen elkaar aanlopen trappen. Maar deze keer het is te hard. En ja, dat is er dus gebeurd. Zo, hek dicht. Afstand. Destiny moet even lopen. Dat is goed voor de benen als kreupel is. Nu je benen even afgepakt met koud water. En ga lopen met je paard als die kreupel is. Niet te lang lopen, want dan kan het erger worden. Victory loopt met me mee. Victory echt niet. Nee, Destiny mag Victory echt niet meer. Ik ga even Destiny lopen. En nu... Destiny is wel banger geworden, lijkt me. Ja, het is afgezet, ik weet niet waarom. Ja, ze rijdt er even de hoek in. Rennen doet ze niet op. Nee. Ja, ze boven pakt even de kamer.
Dat was nogal zagrijnig. Ja, het is weer goed, hè? Met Victoria is weer goed. Ja. Our compass needle stands still.